Hey. Ah, film alleen de grond. Maar hoe is het gegaan met de woningbouw? Ik heb de mail weggedaan. Ik heb nog geen reactie ontvangen. Oh, ik zit te wachten. Ja, ik was met diegene zo met vakantie gaan, want ik was vorige week ook al daar voor een andere zaak. En diegene was niet aanwezig. Dus ik denk dat die met vakantie is. Maar ik was straks niet zelf. Maar als ik na de vakantie niks hoor, dan ga ik er nog een keer een reminder eroverheen sturen. En als ik dan niks hoor, dan ga ik de woningbouw een brief schrijven. Met van dat ik sowieso al niet klantvriendelijk vind. Dat ik twee keer een mail moet sturen en helemaal geen reactie krijg. Als ketenpaard. En dat nog niet eens de vraag neergelegd heb, hoe gaan jullie dit in de toekomst voorkomen? Ja, en ik zie wel overal in Zutphen dat ze heel actief zijn om al die putjes niet leeg te zuigen. Ja. Ja. Misschien hebben ze er wel wat mee gedaan. Ja, nee. Ik wou dus zeggen dat ze bezig zijn. Okay. Alle bewijzen natuurlijk. Want kijk, ik weet dat justitie en de woningbouw zitten elke week op tafel om de probleemgevallen in Zutphen te bespreken. Ja. Dus als het moment dat ik dan bij jou klaag en dat komt bij hun, dan gaan ze met z'n overtuigen, dan gaan ze mij proberen te buiten te houden. Ja. En dan gaan ze ondertussen gaan ze hun straatjes schoonvegen. Dus dat is wat er nu gebeurt, symbolisch gezien. Dus, ik ben eigenlijk van binnen heel erg kwaad, want ik was er straks de woningbouw, belde ik op, omdat er iets in mijn huis niet goed was. En dan beginnen ze een corona-praatje tegen mij, dat ik afstand moet houden, dat ik dit en dat en dat. En, of ik me... en dan zitten ze me hele tijd op mij in te zeuren, terwijl als ik bij hun iets vraag, geven ze niks thuis. Nee, dus ik ben helemaal beroerd ervan. En ik was net ook alweer beroerd op hun, hoe hun de dingen doen. Dus ik ben... Dat zijn dat soort grote bedrijven. Ja, dat zijn grote bedrijven. Maar ik ben in de macht tot een zekere hoogte. Want ik ben behoorlijk kwaad aan het worden. En ik ga gewoon moeilijk doen voor de deur. Dus ik ga ook nog bij mij in de buurt gewoon. Ik ga met die balletjes. Ga ik gewoon naar ze toe. Ja, ik wacht nog eventjes. Ik zou graag. Hoi. Maar wacht even met een gevalletje van mij totdat ik antwoord. Ja, daarom zeg ik ook. Ik zeg het net. Ik zit te wachten nog, want ik zei nog tegen die agent, ik ga ook nog naar die toezichthouder. Ik zit altijd te wachten en ik hoor mij niet. Ja, nou weet je wat we nou. Ja, oké. Okay. Wacht nog even af. Ja. Ik ben 20 september ben ik terug van vakantie. En dan zat wel een, nou ik denk dat we een blok aan mails hebben. Oh. Dan hoop ik dat die dus 20 september. Ja, want ik ga pas 31 augustus. Hè. Oh, dus dan heb je nog een maand. Ja. Ik kan nu nog de mail krijgen tot 31 augustus. Ja, maar ik wil geen maand wachten meer. Maar weet je wat het is? Ik kan daar de bedrijfsvoering ook niet dwingen om te zeggen als ik een mail met iemand doe. Die is met vakantie, snap je, kunnen hun ook niks mee. Nee, dan wacht ik even. Daarom zeg ik, bij ons werkt het ook altijd zo, hè. Als jij een brief krijgt, kun je 6 weken in bezwaar. Ja, ja. Nou, als jij dat doet binnen 6 weken in bezwaar, dan heb je kans dat je soms nog maand, 2 maanden, 3 maanden moet wachten op antwoord. Maar dat is niet erg, als je maar antwoord krijgt. Ja, maar... Kijk, en als het dan, dan is het 3 maanden geleden dat ik antwoord van gehad heb als ik terugkom. En dan kan ik nog een mail eroverheen doen en zeggen van, joh, weet je, er komt een bezorgde burger naar mij. Die heeft terecht een klacht. Ik stuur die er netjes door naar jullie met de vraag, hey, hoe gaan we die voorkomen in de toekomst? Wat gaan jullie eraan doen? Want ik wil de burger terugmelden, dat is mijn plicht. Ik krijg gewoon niks te horen. Dat kan niet. Nee, maar er zijn meerdere burgers die ik spreek, die allemaal die klacht hebben. Dat overal die balletjes nog jaren later in hun tuin liggen. En ik film dat gewoon. De hele wijken sterven gewoon af. Dus het is gewoon vreselijk om naar te moeten kijken. Ja. Dus ik hou het voor je warm, want dat zit er nog steeds in bij mij. Ik heb nog meerdere zaken die ik gewoon nog in mijn mailbox heb. Ik heb er zo'n map voor. Dus maar je hoeft je geen zorgen te maken. Ja, ik maak me er heel erg zorgen over. Want kijk, overal waar ik kom... Om het feit. Ja, om het feit. Ja. Maar je hoeft je geen zorgen te maken dat je geen antwoord krijgt. Voor mij krijg je in ieder geval wel antwoord. Oké, dan wacht ik daar nog eventjes op. Ja, of eventjes een maandje of zo. Ja, en dan, 20 september ben ik terug. Ja, maar voordat je gaat wil ik het nog even weten dat je geen bericht hebt gehad. Dan wacht ik tenminste, dan weet ik dat ik nog tot 20 september moet wachten. Ja. En ondertussen film ik het gewoon. Ja, moet je gewoon doen. Ja, dat doe ik ook. Hey, adios. Even. Doei. Nou, ik ben er beroerd van. Nou ja, hij is altijd wel eerlijk en oprecht. Maar dat was hem maar weer. Toedokie.